En dat is ook een parcours met een verhaal. Gewoon wij keert Martijn Lijnsma mee, maar die is ophouden. En daarom nou 2 oren erbij bij H&M Vijsum. Een heid en een zoon. Hier rechts is het Ani van Straten en de jonge Lars Pieter van Straten keert ik mee. De tweede man is dan haardklosser Martin Veenstra. Het is wel verschrikkelijk goed in die hele finale. Want ze komen maar 4 om een fjouwer voor. En dat zit Sint-Japik ik net mooi. Want hier rekt het teken Triemstra placeert. Een bal krijgt er in zijn eeg bij het keren van die bal. Even zien, ja, dat shot er dus net zo goed uit. Tom maar even naar de zijkant daar. Een blessurebehandeling van 4 minuten, dat mooi. Die neemt er ik, maar het shot er net goed uit. Bouke mat voorin, Bouke Triemstra, hier voorin, achterin Reense Pieter Hiemstra. Ja, en hij slaat hem dan kweer. Het is misschien wel geen perkspeler, kun je haar sissen. En zo zit het parcours van Sint-Japik, de winnaar van Vlinier, de grote favoriet op de D. 4 om fjouwer en 6 fjouwer. En als balkeerder komt er dan toch nog even in het veld tegen Triemstra. Hij zal letterlijk nog wel naar het ziekenhuis gaan. De opslag komt van de grote man uit H&M Vijsum, want hij kiest echt een geweldige partij. En hij zorgt ervoor dat zijn dwarp uiteindelijk naar de finale tageert. Zijn vereniging wint maar 4 om fjouwer en 6 fjouwer van Sint-Japik. In de oren hele finale parcours van Bitgem. Jongen van der Meulen, ik ben dat nou in Bitgem, maar is geplaceerd en dus deze man. En dit is de vervanger, Cor Sittema. Good old Cor Sittema. Dit is Hendrik Tosma, de PC-winnaar van Vlindier van Gautum. Good old Dirk-Jan van der Woud en hij kiest hier mijn fjouwervaardig PC-winnaar Daniel Iziger. Maar de winning gaat naar Gautum vrij eenvoudig. De boppenslag is hier van Daniel Iziger op de opslag van Tjisse Steenstra. En dus gaat Gautum naar de finale zien H&M Vijsum. Maar van Cor Sittema, good old Cor Sittema, doet toch wel een mooi dag. Ja, dat zeker. En voor jou 4 omlopen. En ik denk dat het nodig ligt uit weer. Zo simpel wit. Ja.